Lieve kijkers en luisteraars van de Eerste de Beste, de podcast over de keukenkampioendivisie. Daar zijn we weer met z'n drieën. Joopie Buit, Ferry de Bond en mijn eigen persoontje. Maandagavond 16 mei. Ja, dat klopt. Tot nu toe. Het is maandagavond 16 mei op dit moment. Iemand nog het Songfestival gezien van het weekend? Nou, ik heb het wel. Ik zat in Lille, Frankrijk. In een Rijssel? Ja. In een Rijssel. En wij kwamen terug op de hotelkamer om een uurtje of wat zou het geweest zijn, 1:30. Toch wel redelijk in de olie. Ja. Ik hielde namiddag en avond wel aan de speciaal biertjes gezeten. Mm-hmm. En ik zepte nog even en ik denk, we zijn hier met die de puntentelling bezig. Dus toen ben ik even blijven hangen. 40 landen moesten hun stem uitbrengen. Mm-hmm. En die wilden allemaal wat vertellen. Ja. Dus dat duurde, maar ik denk, nu wil ik het afzien ook. En, een uurtje of twee? Toen ben ik naar bed gegaan met de wetenschap dat Engeland gewonnen had. Yeah. En toen werd ik de volgende dag wakker en had Oekraïne gewonnen. Toen kwamen de publiekspunten nog. Ja, dat had ik niet meegekregen. Maar dat was al een beetje voorspeld, hè? Dat Oekraïne... Er gaat nu zelfs volgens mij een klein gerucht dat is je van tevoren, toch? Onderling al afgesproken was dat mensen op elkaar gingen stemmen. Ja, is dat zo? Ja, dat... Maar dat is altijd wel een beetje zo met dat... Eurovisie Songfestival, toch? Nee, maar ik heb het eigenlijk niet gezien. Ik heb een mooie avond gehad zaterdag. ADO door. Gewonnen van NAC. Lekker ver. Dus ik zat ook een klein beetje in de olie toen ik thuis kwam. Was het ook zaterdag? Dat was zeker zaterdagavond, jongen. Ja, dat heb jij allemaal gemist natuurlijk. Maar ik heb er niet gekeken. Ik heb de halve finale gezien. Ja. S10 uiteindelijk. Toch een persoonlijke vriend van ons beiden. Ja, maar uiteindelijk 11e geworden. Ja. Ze bracht het in de halve finale wel echt hartstikke mooi. Dus ik denk dat de finale, ik heb dat niet gezien, maar dat schijnt ook echt heel erg goed te zijn geweest. Alleen, kijk, mensen in Europa... Je zit even als artiesten onder elkaar. Dit is een stukje feedback. Wat we misten was één mooie uithaal, zoals Duncan Lawrence wel had. Kijk, Steen heeft een nummer heel klein en heel mooi gebracht. En dan moet je ook maar durven, hè. Op zo'n groot podium een lied heel klein brengen. Mm-hmm. Is hartstikke moeilijk. Heeft ze heel mooi gedaan. Helemaal zoals haar zelf. Alleen Europa miste echt een mooie, lekkere uithaal. Maar ja, zo'n zangeres is zij ook niet. Dus eigenlijk, ik had het al voorspeld, hè, Lars, tegen... Ik sprak Wijnand, een radio-dj van 3FM, dat heb jij gezien. Ik zei het al, Steen gaat niet heel hoog eindigen, zei ik. Want we missen een lekkere uithaal in dat lied. En dat wilde Europa, weet je, Europa wil dat wel altijd horen. Ja, absoluut. Het was dus een beetje depri-pop, was het, hè? Ja, maar wel heel mooi. Heel mooi gezongen. Super lied. En dit gaat wel echt een hit worden, denk ik, hier in Nederland. Okay. Dus het was kut. Helemaal niet. Nee. In de diepte hoor ik steeds maar weer je naam. Sam Steen. Is voor jou ver. Ja, man. Ver. Jij was in Lille. Dat is iets te zuidelijk voor een recept... Waar jij mee bezig gaat houden de komende tijd. Ferry die gaat uit. Ferry moet eierballen gaan uitdelen in Groningen, jongen. Ja, vertel. Kijk, het is in de winterstop kwam het bericht, hè, dat de trainer Buijs en Groningen dat die na het seizoen uit elkaar zouden gaan. Ja. En ik dacht, dat is een explosieve trainer. Mm-hmm. En dat gaat vroeg of laat barsten. En dan hebben ze verdomme de laatste 7 wedstrijden verloren. Hij gaat en niet uit. Nog heeft hij het seizoen afgemaakt. Dus ik heb al contact gehad met Thijs Faber ook, hè, van, uit Groningen. En met John de Jonge, de voorzitter van de sportsvereniging. Dus we gaan wel even een momentje zoeken, ja. Serieus? Maar ga je dat echt doen? Ben jij een man van je woord? Ja, dat moet. Dus dan ga jij op je vrije zaterdag, want zaterdag heb jij niks te doen. Hè? Want je hoeft niet te voelen, je hoeft niet de nacht toe. Lekker. Dus dan ga jij zaterdag naar Groningen toe. Ja, maar pas in de voorbereiding van het nieuwe seizoen. Oh, je pak je rust. Ik vroeg nog van, komt er nog een afscheid of zo of iets? En toen zei die John de Jonge ze ook van, ze gaan niet eens meer trainen maandag. Dus is klaar. Dus dat wordt voorbereiding. Oké. Okay. Hun gaan jou eraan houden, maar dat gaan wij ook doen. Want ik ben al een beetje bang dat niet gaat gebeuren. Daar ben ik een beetje bang voor, maar dat gaat niet gebeuren. Jij gaat naar Groningen met die eierballen, man. Ja. Heb je wel eens een eierbal gegeten eigenlijk? Volgens mij één keer in dat ik in die draaibar was geweest in Groningen. Ik ben nog nooit in Groningen geweest. Ik ben nog nooit in de stad Groningen geweest. Dus ik heb ook nog nooit een eierbal gegeten. Maar ik vind het ook altijd een beetje goor eruit zien. Jullie niet? Ik begin er niet aan. Het lijkt op een soort van hele grote litchi of een soort van kiwi. Ja, het is heel vies, hè? En die bijt je dan open en dan zit er een grote verrassing in. Ja. Maar zal ik hier even iets opbiechten? Nou. Ik lust geen eieren.
Wat? Ik lust geen eieren. Ik zweer het, dat heb ik nog nooit gehoord. Nee, iemand die geen eieren lust. Geen eieren. Nee. Maar in geen enkele vorm. Nee. Gebakken, nee. Gekookt, gepocheerd. Nee. Ook niet? Ook niet lekker omelet, lekker met groentes erdoorheen, weet ik veel wat. Ja, hou ik ook niet van. Dat is lekker, man. Nee, maar jij lust geen eieren. Nee, je moet er niks van hebben. Waarom niet? Weet ik niet. Voor iemand die zoveel kakelt. Dan hou ik niet van eieren. Is dat ook ongelooflijk? Nee, ik weet het niet. Nee, ik lust het niet. Oké. Okay. Ik moet het niet hebben. Iedere gekse gebrek zou ik zeggen. Ja, absoluut, absoluut. Ja, toch? Fan, nog even één ding, want dat is je ene belofte. Er is geloof ik nog iets. Nou, nee, nou loopt onze producer macht wel heel hard van stapel. Ferry belooft heel veel zaken volgens nou, mij. Ho. Volgens mij twittert hier gewoon te veel. Maar oké, okay, maar wat heb je beloofd dan? Nee, er is dan? Nu een aanleiding ook van de foto ook door Joop op Twitter gezet. Ja, kunst. Er zijn wat NAC-supporters die dachten van we nemen lekker een spuitbusje mee naar ADO NAC. En die hebben daar de boel ondergekalkt met het K-woord. Ja. En dat is zo niet... NAC eigenlijk, dus iedereen schaamt zich daar kapot voor. Tuurlijk is dat wel ook NAC. Ja, dat is doosbedreigingen waren ook NAC. Ja, dat is ook NAC. Jullie hebben een beetje jullie eigen supportersgroep te mooi neergezet de laatste jaar misschien. Nee, want dit gebeurt bij jullie, dit gebeurt bij Den Haag. Want ADO sloopt gewoon een paar bussen voor weet ik veel hoeveel duizend schade. Ja. Het gebeurt bij iedere club, ook bij jullie. Dus, maar jullie hebben het jullie zelf al een beetje mooi neergezet. Maar dan krijg je nu een beetje de deksel op je eigen neus natuurlijk. Twee verschillende verhalen. Want die eerste bedreiging, dat is heel duidelijk. Ja, over die bedreigingen weten we nou allemaal wel. Maar deze nu wel. Maar die bedreigingen, ja. Maar dit klopt van Instagram, hè, wat daar... Want dat schijnt ook door meerdere mensen gelezen te zijn. Dat, maar dat... Ja, dat is echt een nieuwe generatie ding. Hè, dat zijn gastjes van 19 en die hebben dan, die gaan dan eerst naar de wc en dan trekken ze een masker over de hoofd of zo'n... Ik weet niet, of is dit nou een nieuw generatie ding? Volgens mij gebeurde dit 20 jaar geleden al. Het gebeurt nu en over 20 jaar gebeurt het ook nog. Nou, bij NAC dat niet denk hoor. Ik. Bij NAC weer niet. Ja, maar bij NAC, weet je wat ik een beetje het probleem gebeurt vind? Bij iedere club, Fer, ook bij NAC. Nee, maar weet je wat een beetje... Tegendraad. Weet je wat een beetje het probleem is, Fer? Jij doet altijd alsof zeg maar de NAC supporter hè, in algemene zin Ruud even knuffel is. He, dat is jullie zijn gewoon, er zitten gewoon een paar rotte appels tussen. Nee, maar jullie zijn een supportersgroep zoals iedere andere. Juist. Je hebt altijd rotte appels ertussen. Je bent ertussen niet origineel. Je ook... bent niet uniek. Dat ben je niet. Ja, wel. Dat heel je goed, kan een beetje veel zuipen. Goed, nou ja. Is dat nou... Ik zou zelfs zeggen, dat is eigenlijk een probleem natuurlijk als je heel veel zuipt. Ja. Zo fijn is dat beetje niet, zielig. Hè? Nee, want als je heel veel problemen door krijgt. Als jij veel zuipt, dan kun je geen spuitbus meer hanteren. Nee, oké, daar heb je een punt. Het was ook niet heel goed gezet of zo, hè? Nee, net om bochtem, het hoekie, die gree. Het was allemaal net niet. Nee. Het was niet uitgemeten. Het was niet door een copywriter gedaan. Nee, maar ik hoop wel, want ik weet wel zeker, kijk, de gemeente Den Haag checkt alles wat ik doe. Als wij promoveren, gaat die foto gewoon heel groot geprojecteerd worden op ons stadhuis. Wij eigenen het gewoon toe als geuzennaam. Het is gewoon kunst, was het. Ja, maar jullie noemen toch altijd al Kanker Den Haag? Kijk, dus ik bedoel, wat wij dat gaan betreft, het toe eigenen, fucking groot. Als wij promoveren, fucking groot bij ons in het stadhuis. Heerlijk. Maar in ieder geval, we love you Den Haag, wie doe, we gaan promoveren. Oh, over dit weekend gehad. Dat moeten we nog maar zien. Over dit is dus... Dus nu heeft NAC... het is net vers van de pers. Ik heb het net even gauw gelezen. Maar dus NAC gaat eigenlijk een soort van tegengeluid. Ja. Komt er een zwemwedstrijd. 2 kilometer. Gaan verschillende twee supporters kilometer. Zwemmen. Ben jij een van die verschillende supporters? Nou, nog niet. Nog niet. Nee. 2 kilometer, ik weet niet. Kijk, waarom zo zwemmen? Swim to fight cancer. Ja. Met Maarten van der Weijden. Ja, daar gaan we het kilometer ver. Ik zou zeggen, doe dan niet mee. Ja, ik zou wel zeggen, support it vanaf de zijkant. Maar 2 kilometer is denk ik te ver voor jou. Ik heb al getraind. 30 jaar terug. Nou, kijk, 2 kilometer kun je niet trainen, hè? Dan ga je natuurlijk kapot. Maar ik heb wel 1 kilometer gezwommen, dus getraind. Dat praten we over 1999. toen jij op de Seals zat. Op de Seals zat. Ja, ik dacht dat ik dit verhaal vertelde, maar dat heb ik nog niet verteld dan met mijn vriend Don Diego Poeder. Wat zeg je nou? Jawel. Dat wel maar, jawel. Weet je wat? Vertel nog een keer. Ja, want ik ben er wel kwijt. Of ik had het op Twitter gezet. Dat kan ook. We zijn nog maar 25 minuten bezig. Ik zat met Don Diego Poeder in de klas. Hè, de wereldkampioen boksen. Mm-hmm. En wij moesten 1 kilometer gaan zwemmen. Maar dus wij duiken dat water in. En Don Diego Poeder ook. Maar toen dacht hij eigenlijk van... Oh, wacht. Ik kan helemaal niet zwemmen. Dus ik ging in 1 keer gewoon zeg naar de bodem. Een beetje zoals Franken die in 1 keer langs het veld stond. Ik ben helemaal in hoofd trainen. Dus ik ging meteen naar de bodem. En die leker dacht van... Moet ik erachteraan? En toen kwam hij naar boven.
bovengeworsteld. En nou, we hadden het heel zwaar, want wij gingen dat water in duiken, een borstkrolletje gingen we naar de overkant. En terug ging ik al op mijn rug, dat ik dacht van nou, dat is misschien iets beter. En nou, uiteindelijk was het best pittig. Maar toen waren we al gedoucht en omgekleed. En dan gingen we nog eens kijken. Toen was Don Diego Poeder op baantje 4, zeg maar. Maar hij heeft hem toen wel uitgezwommen. Netjes, zonder zwemdiploma. Anderhalf uur langer dan ons, ja, met zijn handschoen aan. Maar dat was 1 kilometer en dit is dubbel zo ver. Dus, jij moet het gewoon lekker gaan lappen. Gewoon lekker stenen. Maar klote actie van een paar NAC supporters in het stadion. Maar dit is dit topactie. Ja, ja. Topactie van NAC. Zeker. 100%. Jongens, nog even twee dingetjes misschien snel. Alleen even één vraag. Het is dus maandagavond 16 mei. Dat klopt. Wat wordt vanavond om 21:30 het excuus waarom ze toch weer op de buis zijn? VI vandaag bedoel je, hè? Ja. Ik moest even nadenken waar je heen wilde. Ja. Sorry. Ja, kijk, wij laten de cancel culture natuurlijk niet winnen. Nee. Okay. Die laten we niet winnen, de cancel culture. Even, nou, ik denk dus, ja, dat heeft al een beetje verklapt, Jan Derksen. Dat hij niet stopte vanwege dit. Klopt. Maar dat hij de producer er niet achter stond. Hij miste de steun van Paul Reumer, hè? Ja. Dat is toch de oom van Thijs? Dat weet ik niet. Daar gaan we nou niet over hebben. Nee, ik denk dat ze weer komen iets over dat het contractueel niet komt. Nou, dat zoiets denk wel je weer, dat die komt wel weer eventjes om het hoekje kijken. Nou, dat weet ik niet, Kijk, we hebben natuurlijk vorige week erover gehad. Kijk, Johan Derksen is natuurlijk ook gewoon cameragel. En ik vind wel dat Johan Derksen, vorige week heb ik het ook al gezegd, die moet nu gewoon doorgaan tot zijn dood. Ja. Die moet nu gewoon live op tv. Als hij 105 is, moet hij gewoon dood neervallen op tv. Tommy Cooper-stijl moet hij gewoon gaan, want die man die... Ja, die moet hem gewoon op de buis houden. Die kan het zelf niet loslaten. Al die boomers in Nederland, zoals mijn vader, die zitten allemaal klaar ervoor. Die gaan allemaal kijken. Dus ze hebben ook een partij kijkers, jongens. Dat is echt niet normaal. Hè? Ga jij niet kijken dan? Ik kijk al jaren niet meer, dus ik kijk niet. Okay. Nee. Maar die oude van me wel. Maar ben jij wel een kijker dan? Nou ja, ik ga hem wel aanzetten, omdat ik dus benieuwd ben wat dus wat de reden gaat zijn. En ik ben gewoon benieuwd naar de algemene tendens van het programma. Hey, of dat inderdaad inhoudelijk wat verandert. Of ze naar mij hebben geluisterd, ja of nee. Ja. Daar ben je benieuwd naar. Hè? Ja, en als ik luister, dan kijk zeg maar van... Ik vind wel dat het op tv moet komen. En, want als ik luister, dan kan ik me ook weer zo heerlijk irriteren. Zeg maar. Dus ik heb het wel nodig. Ik ben het nooit eens met wat ze zeggen. Heb jij het wel Twitter, nodig? Twitter mensen die jij volgt... doe jij een haat volgen? Of een ergernis volgen? Kruikenzeiken. Nee. Nee, die volg ik niet. Nee, die kan ik niet meer volgen. Oh, die heb jij geblokt. Ja. Nee, dat doe ik niet. Joop, jij? Jonah Gold? Nee, die volg ik niet. Nee, joh, jongens, waar hebben we het allemaal over? Nee, maar dat doe ik niet echt aan. Alleen ik volg veel te veel voetbalsupporters die ook over politiek twitteren. Daar word ik af en toe helemaal lijp van eigenlijk. Mee eens. Dus dat heb ik wel een beetje. Ik vind Twitter stiekem wel wat minder leuk daardoor worden. Klopt. Maar oké, dat is mijn kleine mening. En als ik er geen zin meer heb, dan moet ik eigenlijk wel gewoon minder kijken. Maar telefoontjes zit toch nog vastgeplakt aan mij. Je bent net Jan Derksen, want je komt toch altijd weer terug op die app. Ja. Je bent ook gewoon groot geworden door Twitter, toch? Hè? Ja. Je bent ook gewoon groot geworden. Nou, Snapchat eigenlijk. Dus dat is weer een ander verhaal. Harold. Stiekem Snapchat. Nou, we hadden in het draaiboek nog staan hoe het bij mij was afgelopen donderdag. Oh, dank ja, jullie vertel wel. Even. Ja, nee. Want jij bent daar de KKD-gala geweest. Ja. Hoe was dat? Nou, hoe was dat zo met enorm je kekkenjasje? Nou, die had ik heel eventjes aan af en toe. Nee, het was gewoon erg leuk. Die schilden werden natuurlijk uitgereikt. En vooral leuk was aan het begin Shoot Moussou. Ja, die ging even los. Die nog niet wist wat hem allemaal te wachten stond 2 dagen later. Maar die ging inderdaad eventjes los over kunstgras, over jong elftallen. Nou, die alles rakelde die even op. Dus alles waar jij het niet over wil hebben in de podcast, rakelde hij daarop. Ja, dat was wel, dus ik zat te genieten. Nee, maar dat was best wel leuk. Toen werden die prijzen uitgenomen. Ja, ik heb vooral weer genoten. Ja, Louis was er natuurlijk met Truus. Ja. Hoe was dat? Hoe was het? Nou ja, Luigi ik heb hem in het echt? Ik moest gewoon lachen. Hij gaat die schilder uitreiken en bijvoorbeeld aan Robert Muren. En het enige wat hij vraagt is, jij zat vroeger toch bij Ajax? Waarom ben je daar nooit doorgebroken? En tegen Dallinga zegt hij... Waarom heb je de Groningen niet gered? Weet je, dat was de tendens. Maar de keepers had hij toch ook iets? Van de beste keeper. En dat hij zei van, we hebben helemaal geen goede keepers in de Eredivisie. Nee, dat klopt. Dat zei hij ook. En hij dus zei ook nog wat. Moet je nagaan hoe slecht jij bent. Ja. Het was, maar het was gewoon genieten. Dus dat was hartstikke leuk. Dus die heb ik erg genoten. Maar ik heb Louis dus alleen even. Maar als ik Van Gaal zie, dan
Dat is gewoon my guy. Heb je geen vragen meer kunnen stellen? Voetbaloom, toch? Nee. Nee, ik heb een foto moeten maken voor de barman. Die wilde heel graag op de foto met Louis van Gaal. Dat heb ik even gedaan. Toen kon ik zelf niet meer. Nou, okay. Dat terzijde. Slechte selectie door. Heb je trouwens gemaakt, maar we gaan door. ADO, ja, maar... Bizar. Nee, gaan we hier op. Waar is Joey Veerman dan? KKD. Okay. Ja, goeie. Maar we gaan het over KKD hebben. Ja, nou ja, laten we dan meteen maar... Vincent Janssen is onder KKD-niveau, hè? Ja, dat is echt... Ja. Ja, maar, ja, maar het lijkt bijna bij Vincent Janssen of ze dus ook nog dat hele verhaal over die trouwerij, over die bruiloft. Dus dat hij een dag daarna zou, of volgens mij een dag daarna zou trouwen. En het lijkt bijna alsof hij het expres heeft gedaan om... Om hem te sarren. Nou ja, dus hij, waarom? Hij heeft 15 wedstrijden één goal. Maar eventjes voor de mensen thuis. Vincent Janssen zou gaan trouwen, maar die is nu dus geselecteerd voor een Nederlands elftal. Ja, maar zijn trouwerij kan nu dus niet doorgaan. Ja, maar zijn trouwerij gaat wel door, want hij komt niet. Zeg ik het zo goed? Ja, hij gaat niet naar Oranje toe. Wie? Vincent Janssen niet? Nee. Oh, dat heb ik gemist. Dat heb ik ook gemist. Ik ben van mijn apropos mensen, maar laten we het over de KKD gaan hebben. Ik ben helemaal in de war. Nou ja, laten we het maar hebben over ADO NAC dan, jongens. En wat komt hierna? Beauty by Might komt hierna. Dat is ook nog ellende. ADO door, maar het was, wij hebben gekeken naar twee verschrikkelijk slechte wedstrijden volgens mij. Alleen zaterdag hebben wij jullie toch wel een beetje eruit gecounterd, hè? In de tweede helft. Die 1-0. Prachtig doelpunt van Tjatic. Van Katic, niet normaal. Mm. Ik heb voor mij nog nooit zo'n eigen doelpunt gezien. Die bal. Ja, die werd buiten de 16 aangeraakt door een verdediger van NAC. En die rolde er super langzaam in. Nicolai, de beste keeper van de KKD. Ik weet niet wat hij aan het doen was. Hij was even naar de cornervlag toe aan het rennen. Moest terug. Maar ja, die bal die hing. En toen was het eigenlijk gedaan. Maar heb je het interview met Malone nog gehoord? Malone goal? Nee, wat zei hij? Malone goal. Dus hij maakt die eigen goal, hè, waardoor hij het eigen verpest. En toen ging het erom, want hij heeft nog een contract van een jaar bij NAC, want dat is automatisch verlengd. Mm-hmm. En toen zei hij zoiets van, ja, ik weet helemaal niet of ik er nog zin in heb om nog een jaar bij NAC te gaan voetballen. Ja, maar ik heb gewoon letterlijk, na die wedstrijd heb ik volgens mij Olij, die zei dat hij zijn laatste wedstrijd gekiept had. Ja, dat is al bekend. Malone. Maar van Maria, die had opeens op zijn story gezet van this is the end. Dat is ook een met doorlopen de contracten allemaal. Ja, kan allemaal. Kan allemaal. Dat is het alles meest bijzondere. Alsof ze allemaal denken dat ze op huurbasis daar, dat ze weer of ze hebben iets gehoord dat ze bij een overname schoon schip gaan maken of zo. Dat weet ik niet precies. Okay. Maar ze willen in NAC ook alleen maar spelers uit Breda hebben, hoorde ik verleden jaar. Want jullie willen alles Breda. Nee. Alles, dan heb je wel natuurlijk unieke voetballers. Als ze uit Breda komen, die ook nog eens heel goed bier kunnen drinken. Ja, dat heb je natuurlijk. Kenny van de Weg. Nou, dat was ook niet zo'n succes. Alex Schalk. Maar, Alex Schalk. Ja, zeker. In Schotland nog? Nee, die is naar Japan. Japan. Oh, ja, Japan. Een van de topclubs. Leuk, hè? Hiroshima, San Fresh of zo. Okay. Maar Olij, die gaan naar Sparta. Dat was eigenlijk rond. En nou gisteren, want ze moesten er wel in blijven in de Eredivisie. Mm-hmm. Dus dat zal een deze dagen bekend gaan worden. En heeft hij het weer geflikt, hè? Onze vriend Maurice in combinatie met elkaar. Ja, dat is wel echt nou wel. Dat ik wil net zeggen. Zeggen dus Maurice Stijn bij Sparta. Maurice Stijn bij Sparta. Echt top, hè? Maar ook... Het was gewoon... dit was goed, zeg allebei. Ja, en allebei. Ja. Het waren gewoon twee kutwedstrijden. En ADO toch wel terecht dan door, toch? ADO gewoon de betere ploeg. En NAC begint volgend jaar helemaal opnieuw blijkbaar. Nee, ik had er eigenlijk vooraf... qua NAC al helemaal geen zin in. Maar dat mag je natuurlijk niet zeggen in de podcast. Hmm. Omdat we nooit 6 wedstrijden op rij goed zouden kunnen voetballen. Dus het was echt onmogelijk. Mochten we nou van ADO hebben gewonnen, dan hadden we er nu wel uitgevlogen. Maar het irritante is eigenlijk dat ADO ook zo zwak was. Ja. Dus dan komt die bal op de lat en dan ga je er toch even voor zeggen. Zal het niet waar zijn, hè? En dan, maar hij speelde eigenlijk zonder voorhoede. Ja. Zijn tweede wedstrijd. Ja, maar zonder voorhoede. Misschien heb ik het even... Maar wat is er met Thomas? Thomas die heeft last van zijn rug. Okay. Maar ik heb vandaag een interview gezien bij mijn goede vriend Jim van der Del bij Omroep West Sport. En als het goed is, gaat hij starten morgen. Oké. Okay. Okay. Dus Thomas is weer op de weg terug. Dus daar ben ik heel erg blij mee. Dat snap ik. Tegen FC is klaar. Volgens mij wel. Okay. Nu wel in ieder geval, maar je weet het nooit bij Kiesna. En dan ineens staat hij er weer. Maar volgens mij is Kiesna niet meer inzetbaar dit jaar. Maar ja, dat is ook met die play-offs. Hè. Dat is ook echt gewoon een slijtageslag. Ja. Omdat jij, als je alles speelt, dan moet je 6 wedstrijden spelen op 2 weken. Of het is het? 2,5 weken. Het is gewoon knallen. Je hebt een heel jaar achter de rug gehad. En het is nu gewoon even 3 weken knallen. En even een seizoen is gewoon voorbij. Ja. Hè? Je mist alle andere wedstrijden. Ja. Ja, weet je, nu dan tegen FC Arnhem. Maar we komen er zo aan, denk ik. Tegen Eindhoven. laten we doorgaan naar de Beauty van Buit. Beauty van Buit is deze week... Teamwork, mensen. Geschreven door onze eigen Marten Haven. Met wie nog meer dan?
En ik ga het voordragen. Oh, ja, oh zo is het. Dat is Dreamworks, toch? Okay, ja, ja. Ik ga het voordragen. Dus Mart, ik ga echt mijn best doen. Ik probeer daar recht aan te doen, ja? Dit is de Beauty Web Buit, geschreven door Mart ten Haven. Voorgedragen door Joop van der Zwan. A.k.a. Joop Buit. Degraderen doet pijn. Je ziet het maanden aankomen en toch voelt het als een klap in je gezicht. Het is een lijnensweg die je raakt in de kern van je supportershart. Het raakt je club, je stad en al je medesupporters. Mannen met tatoeages op hun achterhoofd huilen als kleine kinderen. Degraderen is lijden, zoals Feyenoord supporters alleen in hun dromen doen. Als gedegradeerde supporters weten we, ze hebben geen idee. De schaamte die je voelt als mannen met mooie salarissen in jouw shirt de kantjes ervan aflopen en daarna voor de camera zeggen dat ze het heel erg vinden. Vooral voor de wasvrouw, waar ze een jaar niet naar omgekeken hebben, is onbeschrijfelijk. Toch zit in dat lijden ook iets moois. Het brengt je als supporter en club terug naar de kern. Je komt puur voor je club en puur voor je stad. Want we weten allemaal, niemand koopt een kaartje voor Dean Grayson of Joshua Sanchez. Mensen die een seizoenskaart kopen voor één keer Gakpo, Berghuis of Dessers blijven weg. Dat is wel lekker, ja. En de echte supporters blijven over. Je zult zien, in de voorbereiding is het gezellig als na een begrafenis. Mensen zijn opgelucht en de druk is eraf. Er is een vreemd soort ontlading. Er is perspectief om wat te winnen. En natuurlijk, het is niet de hemel. Je speelt op maandagavond op Zoudenbach tegen Jong Utrecht, omdat dat zo ontzettend goed voor het Nederlands voetbal is. Maar uit al die smeulende degradatieas rijst een feniks. Een feniks die heel zacht krijt. Mooie acties, grote fouten, alles op de vrijdagavond. Een chippy en een pilsie aan je zij. Feiten en muren die weer scoren, in een eigen stad geboren. Ook Seun en Elmo Liefding zijn erbij. Dit was de Beauty Bij Buiten van deze week. Dankjewel Martin Haven voor het schrijven. Klasse macht. Vond je het? Ja, ik vond het heel mooi, maar ik dacht dat wij een podcast over de KKD, maar dan kun je het niet degraderen. Ik zeggen, hoe kan je nou zeggen muren? Ja, dat is ook gepromoveerd. Eigenlijk moeten wij de tekst een beetje aangepast, jongens. Ja, Mart heb het drukker zomaar. Mensen, we gaan even verder. Naar blauw-wit tegen blauw-wit. Eind over de Graafschap. Heb jij daar nog iets over? Ah, het was een hele leuke helft, toch? Ja, een hele leuke eerste helft. En het was best een unieke wedstrijd, vond ik het. Want we hebben gekeken naar twee teams die gewoon zonder verdediging speelden. Dat heb ik nog nooit meegemaakt. Klopt. Zulke gatenkaas aan beide kanten. Echt niet normaal. Lekker, ja. Ik kan er wel van genieten. Ver? Ja, nou ook wel. Maar ik vind ook, je voelt de, hoe moet je dat zeggen? Het lijkt wel een FA Cup wedstrijd of zo. Ja, het zit helemaal vol. En klopt. Dat zijn ze niet gewend daar dat het vol klopt. Zit. En dat ESPN er met een camera staat, kwak me als nog bekogeld. Hè? Ja, klopt ja. Maar ook het uitvak van de Graafschap. Ja, ze vonden de tekst niet goed, hoorde ik. Woedend waren ze. Dus ja, je voelt dat sfeertje. Dat vind ik genieten, ja. Lekker weer was het. Lekker weer. Ja, ik heb ook wel van genoten. Lekker thuis op het bankje lag ik. Lekker. Te kijken. Ja, Slegers weer met een mooie doelpunt, hè? Maar die liep ook gewoon dus dwars door die verdediging heen. Die van Herten van de Graafschap. Keiharde verdediger. Die beukt ook die Valentino. Zo, maar heb je die gezien? Die staat gewoon op. Dat is toch niet normaal? Maar was dat rood of niet? Want die gozer beukte hem wel echt keihard, hè? Die van Herten. Ja, maar ik moet Valentino wel zeggen, ik vind die Vermeulen ook wel een beetje dusdanig onverschrokken. Zeg maar dat snap je dat er ook zo'n botsing komt. Want jij houdt zelf ook niet terug. En als je allebei vol gaat, dan heb je de minste pijn. Maar die Van Heert hebben echt een stoere verdediger. Maar draai je homer, hè? Want die Slegers die loopt zo rechtdoor, gewoon een beetje gewoon rustig langs hem. En wel heel rustig, met zijn gewoon heel rustig klein lopje zo erin. Leuke speler, hè? Maar de Graafschap is ook echt. Ik vind bij de Graafschap is gewoon. Je ziet dat te kijken, maar er is gewoon. Eigenlijk niemand van wie je iets, weet je, waar in één keer een actie uitkomt. Maar als je dan ziet dat die vorig jaar toch zo weg hebben gegeven. Korte ook niet. Hè? Nou, toch die vonden niet. Wij bijna ook altijd slecht. Heeft hij bij Cambuur eigenlijk best aardig gedaan. Maar nou is het ook. Zeker. Het is wel een lekker driftig spelertje, maar is het ook allemaal net niet. Hey, weet je wat ik hoorde trouwens? Hè? Dat Slegers, die gaat misschien, let op, naar Helmond Sport. Hij is wel een Helmonder natuurlijk. Ja, Helmond Sport die gaat echt een heel mooi budget krijgen dit jaar. Heb ik gehoord van uit een betrouwbare bron. Oh, betrouwbaar. Dat was mijn heel quote. Betrouwbaar. En
En dus ik moet mijn bronnen altijd wel beschermen natuurlijk. Dus ik ga niet zeggen wie. Ja. Ja, het is heel belangrijk om dat te beschermen. Ja. Maar Helmersport die gaat toeslaan dit jaar. Ja, maar die gaan toch niet... Maar nee, maar ze gaan echt... Ze gaan echt een flink budget krijgen. Ja, nee, ze gaan Slegers halen. Nou ja, ze hebben Kaars natuurlijk al gehad. Dat is pikant toch in die regionen daar? Ja, maar ik wou zeggen, volgens mij een aantal weken geleden... toen won Eindhoven toch... bij Helmond. En toen stond hij nog zo voor het thuisvak. Omdat hij als Helmond... Zes glazen bier naar zijn hoofd. En dan, nou ja, goed, dat zou kunnen. Ja, ja. Ik heb het gehoord uit van een betrouwbare bron. Dus we gaan het meemaken. Eindhoven of ADO? Nu zeggen? Ja, Eindhoven. Ja, ik denk het ook namelijk. Nou ja, menen jullie dat of niet? Want ja. Ik denk serieus, ADO gaat dit makkelijk pakken tegen Eindhoven. Ze hebben geen verdediging. Verheidje is fit. Top. Nee, ik zweer het je. Sammy Steijnen gewoon, die is zo'n goede vorm. Maar Eindhoven is gewoon, Slegers is één van, steekt er wel bovenuit, maar er is niemand die een onvoldoende haalt. Het is een goed team, Niemand. Is echt een team. Zeker, Verret maar. Is gewoon een wereldaankoop. Een beetje Verret, Matthias Verret. Verretje. Ja. Ja, Verret. Snap je? Mm-hmm. Die Brim. Is ja, gewoon een aardige speler. Slegers, Van der Zanden, Vermeulen. Die armen voor. Ja, misschien. Nee, ze hebben een leuk team. Maar ADO is toch... En de keeper. Mag ADO ik daar is even... Bertrams. Ik zal het je anders vertellen, Joop. Het is eerst in Den Haag, toch? Morgen. Ja, morgen. Ik denk dat die terugwedstrijd... Bijna uitverkocht. Dat die terugwedstrijd, zeg maar, voor formaliteit is. Dat die niet... Die gaat niet door. Dat ze bij ADO zeggen van... verbazen het gewoon 1-3, 1-4. Ja, makkelijk. Dat denk ik echt. Nou, ja, jongens, niet omdat jij het bent. Jullie zijn me gewoon helemaal gek aan het maken. Want dat gaat echt totaal niet gebeuren. Ik denk morgen eigen huis 3-0. Nou, ADO Den Haag. Nou. Appie Kim, klaar. Lekker man. Nee, maar dat denk het ik is geen NAC waar je tegen speelt, hè? Ja. Nou, laten we even doorgaan naar een andere team in geel tegen zwart. Roda tegen Excelsior. Excelsior door. Ja. Penaltietje gemist, Dallinga. Ja, ik vond het heel verrassend, eerlijk gezegd. Wat dan? Nou, ik dacht Roda, die hebben zich toch naar een goede uitgangspositie geknokt. En thuis winnen en afmaken. Daar had ik eigenlijk wel voorzien. Dat Roda dit gewoon 2-3-0 zou winnen. Ja, maar ja, niks zo zie je het maar, hè, Ver. Ook jij hebt wel eens ongelijk. Ja, onvoorspelbaar. Wat vond je het meest bijzondere aan die wedstrijd? Ik vond toch wel dat Fluke, hè? Ja, onze vriend. Maar die is natuurlijk... die is niet van mijn postuur of van Ferry's postuur. Nee. Maar die ging even ruzie maken. Hè. Dat vond ik toch wel mooi. Dan is dat zo'n klein ventje. Maar die is toch... Nou. Goed verhaal. Excelsior of Heracles? Ik denk Excelsior. Want Heracles, je hebt al een fout gemaakt om die trainer Wormen te ontslaan. Ik vind het echt heel erg dom op dit moment. Dus ik denk, ja, die gaan er helemaal uit. Weet je? Die zitten er niet lekker in. Trainer weg, komt er toch weer iemand anders voor de groep. Dat gaat hem gewoon niet worden. Okay. Super dom. Okay. Dus Excelsior, ja. We gaan verder naar een van de leukste onderdelen. Van onze de voorspellingen? Nee. Mystery guest. De mystery guest. Oh, hebben jullie wel vragen? Ja, Even kijken of ik Mart heb geappt. Ik zal eens even kijken. Ik heb een... Ja. Mart, is hij klaar? Of ze. Kan natuurlijk ook. Ik heb drie vragen, dus dan hoop ik het... Ik heb er ook drie. Wat is jouw eerste vraag? Over zijn bijnaam. Oké. Vaak hebben Mart eerst. Ja, zijn bijnaam. Ja, bij welke club deputeerde je in het betaalde voetbal? Vraag ik ook iedere week. Ja. Die tweede gaat over bier drinken. Dat is anders dan alles. Oké, dat is wel nieuw. Heb je ooit een kale trainer gehad? Ook iedere week. Maar die hebben ze ook allemaal, hè? Dus ja, allemaal kaal, die gasten. Nou, zijn we er klaar voor? Klaasje Wels, hè? Terug in de KKD. Wat dan? Volgens mij gaat Klaas Wels technisch directeur worden bij Top. Oh? Of bij een andere club. Klaas Wels terug in de KKD, jongens. Oh, sorry. Wacht even. Terug. Ja. Hij is ontslagen bij MVV. Fluisteren. Niemand thuis. Hallo. Hey, goedenavond, mystery guest van onze podcast. Goedenavond. Joop en Ferry gaan u om de beurt een vraag stellen om uw identiteit erachter te halen. Bent u daar klaar voor? Jazeker. Oké, Joop uit. Hallo, mystery guest. Wat was je baan voor je voetballer werd? Ik werkte in de autobranche. Oké. In de autobranche voordat hij voetballer werd? Oké. Bijzonder. Ja. Vandaar dat de vraag ook bedacht is. Wij bedenken de vragen niet zelf. Hè? Laat dat even duidelijk zijn hier. Wat is de bijnaam van je huidige club? Ik moet zelf ook even over nadenken. Ik kan het niet vertellen.
denk het wel te weten, maar dan verklap ik al wel heel veel, denk ik. Nee, maar doe maar. Kralingers. Oké, dan speel je bij Excelsior. Ja, oké. Maar maak je geen zorgen, dan zijn wij er nog lang niet, ik heb daar. Oh, gelukkig. Ja. Hey, bij welke club debuteerde je in het betaalde voetbal? Heracles Almelo. Oké, Heracles, nu bij Excelsior. Dan heb je in ieder geval een pikante wedstrijd voor de boeg. Zeker. Dronk je wel eens een biertje met je eerste trainer? Ik weet niet waarom ik dit moet vragen, maar... Ja, dat heb ik wel eens gedaan. Oké, die zit wat achter waarschijnlijk. Heb je ooit een kale trainer gehad? En zo ja, wie? Nee. Niet? Geen kale trainer? Nou, daar vallen er heel veel aan. Oké. Nou, dat was de derde vraag die ik moest stellen van Mart. Ik heb er nog even kijken hoor. Oké. Ja, vraag hem. Heeft Stijn van Gassel een mindere periode gehad dit seizoen? Nee, valt mij. Ben jij een aanvallende speler? Ja. Ja, dan gaan we nu komen, hè? Excelsior. Het is niet Dallinga. Het is niet Dallinga. Dan is dit. Ja, zeg het maar, jongen. Reuven Niemeyer. Ja, dat klopt. Ja. Goed gedaan, hè. We hebben er binnen. Even eerste vraag, om meteen even af te trappen. Waarom nam jij die pingel niet van de week? Ja, maar een lijstje. En thuis stond er bovenaan, dus mochten we nemen. Maar nu is je klaar. Specialist, toch? Ah, specialist. Ik heb ook al eentje gemist dit seizoen. Dus ik heb er wel een paar gemaakt. Vorig jaar heb ik ook eentje gemaakt. En bij Raak is ook nog voor mij twee panels gemaakt. Maar ja, het is nu aan de trainer. Die gaat nu weer opnieuw zitten schrijven met voor een lijst, denk ik. Dat zeggen zaakwaarnemers toch altijd? Tegen aanvallende spelers. Van je moet zorgen dat je alle penalties neemt, hè, bij de club. Ja, nou, ik denk niet alleen de zaak waarnemers. Ik denk, het spreekt voor zich toch eigenlijk. Als je een spelers in huis hebt die normaal gesproken scoort aan een lopende band. En dan ook de penalties niet. Lijkt me volgens mij wel normaal. Ja, daar valt wel wat voor te zeggen. Iemand die 30 plus doelpunten heeft gemaakt. Dan verwacht je dat hij van 11 meter een binnen kan schieten. Ja, precies. En als hij dan een keer mist, dan mag hij toch best wel een keer opnieuw nemen. Ja. Zo is het. Ik stond eigenlijk wel een beetje van te kijken hoe vrij gemakkelijk jullie van Roda wonnen. Hadden jullie dat zelf ook of niet? Vrij gemakkelijk ging het niet. Het was eigenlijk zonder dat wij de eerste wedstrijd niet de 3-0 maken. En dat we het nog terug laten komen tot 2-2. Dat is gewoon jammer, want anders was het niet spannend geweest voor ons. En dan had je wat rustiger naar Kerkrade kunnen gaan, maar ja. We hebben het alsnog wel. We zijn natuurlijk heel blij dat het zo is gelopen. Alleen we hadden het ook wel eerder kunnen beslissen daar. Ja absoluut. Hey, maar die wedstrijd tegen Heracles, ben jij iemand bij wie dat dan echt speciaal is? Of is het gewoon een wedstrijd dan? Jij komt ook uit die buurt, toch? Nou ja, de play-offs zijn sowieso speciale wedstrijden. Dus kijk, tegen Heracles is natuurlijk een bijzondere wedstrijd. Omdat ik daar gekomen ben vanuit de amateurs. En ik heb daar een mooie tijd gehad, maar ook een mindere tijd hoe ik daar weg ben gegaan. Dus ja, dat was niet prettig. Had ik niet zo voor ogen gehad natuurlijk van tevoren, maar ja. En dan ga je ze nou even terugpakken. Nou ja, dat is wel de bedoeling, want we willen natuurlijk een ronde verder komen. Ja, wat is zoiets, hè? Want ze hebben Wormoed er natuurlijk uitgeknikken. Ja. Is dat iets dat bij jullie dan ook een beetje besproken wordt? Dat ze misschien een beetje aangeschoten wild zijn nu? Nou, dat wordt niet echt besproken. Tenminste, we waren al weg van de club toen dat bekend werd. Dus ik heb ook nog niks in de groepsapp gezien daarover. Dus ik denk niet dat we daar nog mee bezig zijn. We moeten gewoon lekker focussen op onszelf en dan zien we het wel. Zo is het ook. Zo is het. Waar praten jullie in de groepsapp over? Wat zeg je? Ja. Waar praten jullie in de groepsapp over? Komen daar pornofilmpjes voorbij? of, wat, Nee, we doen het gewoon allemaal rustig. Nee, dat wordt niet zoveel gezegd, moet ik zeggen, dit jaar. Vorig jaar was het wel anders. Okay. Ja, het is een hele rustige groepsapp dus. Hey, ik wil wel even zeggen, hey, ik ga heel even slijmen bij je. Ik heb wel genoten van jou dit jaar, man. Ja, je hebt een heel mooi jaar gehad. Ik heb veel doelpunten van je gezien. En man, ik vind je een hele leuke speler. Hey, maar wat zijn jouw plannen dan voor volgend jaar? Allereerst bedankt voor de complimenten. de plannen voor volgend seizoen, dat weet ik nog niet. Mijn contract loopt af.
Oh, dus ja. Ik kan straks gaan en staan waar ik wil. En ja, als we promoveren met Excelsior, dat zou natuurlijk wel een droomscenario zijn. Dan ga ik met Excelsior in gesprek. En anders, ja, dan zie ik dan wel weer verder. Ja, ja. Je hebt gelijk. Maar daar speelt nog niks. Nee, niet dat ik weet. Ik ben er ook echt totaal niet mee bezig, omdat ik gewoon die laatste playoff wedstrijden gewoon alles eruit wil halen wat erin zit. En alles maximaal wil geven. Dus ik ben daar nu niet mee bezig om een vervolgstap te maken. Dat zie ik straks wel als het weer wat rustig is. Je hebt gelijk. Eagles of zo. Je hebt gelijk. Huh? Ja, Go Eagles. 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 Mooi. Eagles. Mooi. Of Cambuur, zo'n... Eagles. Geef ik het clubje. Ja, dat ga je toch? Nou ja, maar Reuven, we gaan het in de gaten houden. Nog even één laatste vraag. Hoe is het met golfen? Ja, ik moet zeggen, het gaat steeds beter. We hebben alleen nog niet de GVB, want de planning is een beetje in de soep gelopen door de play-offs. En Mats is tussentijd geblesseerd geraakt nog voor de play-offs. Dus we hopen nog dat we voor de vakantie ons papiertje hebben. Hoe is het met golfen? Ben jij zo'n voetballer die golft? Ja, Niemeyer? Met Van Gassel en Dallinga. Heb je dat niet gezien? Nee, maar dan wil ik mijn complimenten even terugnemen. Zeg, hey. Niet goed golfen? Nee, joh, man. Golfen niet goed? Nee, joh. Dat is een beetje voor die oude meuk, weet je. Van Basten en Gullit, weet je. Dat zijn golfers. Deze jongens moeten gewoon lekker op de PlayStation zitten, FIFA spelen. Lekker binnen zitten. Ja. Nee, ik heb geen PlayStation. Nee, dat ben ik. Lekker blijven golfen hoor, Reuven. Thanks in ieder geval. En heel veel succes, hè? Ja, succes. Yes. Top, yo, dankjewel. Hoi. Yo, yo. Yo. Leuke speler, goed jaar gehad. Ja. En jij dacht van, ik ga eventjes, ik kruip er even minimaal tot mijn elleboog in. Ja, maar ik heb hem ook weer teruggenomen. Ja, dat is waar. Maar dit is weer, dat hadden we pas gezegd ook, hè, van die spelers die dan transfervrij zijn. Die net in dat jaar pieken. Ja. Ja, wat gaan ze ervoor. Je komt gewoon een mooie Eredivisieclub voor, maar, toch? Ja, hij gaat wel naar de Eredivisie, denk ik. In tegenstelling tot anderen. Maar die gasten spelen voor hun toekomst. Die verdienen nu waarschijnlijk gewoon een heel modaal salaris. Ja, en ik vind het nu wel om echt een mooie klapper ook maken. Zo is het, toch? Absoluut. Kunnen ze lekker verdienen. Ik geef ze geen ongelijk. Goh, wat er even moeten vragen over de auto's. De auto's? In de auto's zat. Ja, wat hij daar precies deed eigenlijk. Ik denk wel verkoper. Misschien autoverkoper. En dat bier met die trainer. Ja, ik snapte niks van die vraag, ik snapte ook niks van het antwoord. Maar ik dacht ook bij mezelf, laat lekker hangen. Ja. Vraag was, heb je ooit onder een kale trainer gevoetbald? Dat was een vraag, nee. Nee, zei hij. Ja, kan ook niet maar ik ging nog opzoeken. Want ik denk sinds wanneer is dat Lukien bij hem. Onder Dick Lukien heeft hij getraind natuurlijk. Maar ja, die is ook niet kaal. Nee, die is niet kaal. Helemaal kaal. Nee, hij heeft het goed anders gekregen. Ja. Ja. Nou ja, we hebben het al een beetje besproken over Excelsior Heracles. Een prachtig bruggetje om daar nog eventjes op door te gaan. De trainer wegsturen, geen goed idee? Nee, dat heb ik al gezegd. Dat is heel dom. Geen goed idee? Nee, dat vind ik ook geen goed idee. Nee, dat is een beetje om een schokeffect te creëren. Nee, maar ik denk niet dat Heracles een schokeffect nodig heeft. Dat met dat soort dingen werken vaak, zeker even in het begin, altijd averechts, joh. 100%. Dat gaat gewoon helemaal fout. Maar sowieso al. Hè, kijk, het feit is dat ze... Nou ja, goed. Eerst, daar gaan we het niet over hebben. Maar hè, de hele rel rondom een speler die daarna weer terugkwam. Nee. Maar ook... eigenlijk dachten zij natuurlijk al dat ze er waren ook, hè? Ja, zeker. Want ik bedoel, met 33 punten gedegradeerd. Nou, ik zou je met vertellen... Met deze zag ik ook echt niet aankomen. Nee, dan ik zou je vertellen. Dat was een aantal weken geleden was het Willem II Heracles. En toen hadden ze die Wormoed geïnterviewd. Ja, ja. En toen zeiden ze van... jullie kunnen lekker vrij uit voetballen hier. Niks meer te winnen of te verliezen. Of nee, over de play-offs van. Hè. We hebben hier nog interesse om de play-offs te halen voor Europees voetbal. En toen zei die Wormoed van... nee, want wij kijken nog naar beneden. We hebben nog één overwinning nodig en dan zijn we pas veilig. En die werd toen in de studio helemaal belachelijk gemaakt. Van angsten als een voetbal. Ja. Je ziet het. En die gaat volgend jaar gaat hij naar Groningen, toch? Ja. Je hebt gewoon een... ja. Die haalt het einde van het seizoen. Nee. Als dat wel zo is, krijgt iedereen van mijn eieren. Nee, een braadwoest. Nee, maar ik denk dat Heracles wel genoeg kwaliteit heeft. Ja? Om al van Excelsior te winnen? Volk het veld in de spits. Volk het veld. Was dat niet de grootste die niet op zaterdag wilde voelen? Nee, die speelde nooit op zondag. Heel gelovig, ja. Dat was nou wel een echte KKD-spits, hè? Ja, aan de andere kant, wij moeten ook wel een stukje eigenbelang kijken. Toch? Het is een mooie club, toch? Ja, zit maar te wachten op zo'n kutclub in de KKD als Heracles. Vind je dat een kutclub? Ja, joh. Waarom dan? Mooi, man. Heracles? Ja, kunstgras. Man. Kunstgras, saai publiek. Ja, is dat zo? Ja, is het nooit zo? Hij begint nou wel een beetje saaikertje te worden. Saai publiek. Nee, joh, ik vind dat is een prima club, volgende toch? Doen mag je er gewoon weer twee keer naartoe. Heerlijk, toch? Ja. Hebben die een clubwatcher die hier komt te zitten of niet? Anders stop ik. Vind je Heracles geen mooie club? Nee, joh. Nee, vind ik misschien wel de allersaaiste club van Nederland. Serieus? Saaier dan Excelsior?
Excelsior is nou best, vind ik nou ook niet echt de club. Nee, maar die hebben dan in ieder geval nog een klein stadion of zo. Of zo. Of zo, ja, die hebben een klein stadion. Ik moet wel zeggen, die discussie was weer gaande op Twitter over dat kunstgas of gas. Ik hou ook niet van kunstgas, hoor. Dus ik heb het ook. Ik heb liever zo min mogelijk kunstgas waar ik naar kijk. En okay, wij kijken naar de KKD, dus wat dat betreft, ja, liever geen kunstgasclubs. Maar het wordt steeds minder, toch? Het wordt steeds minder, gelukkig wel. Ja. Nou ja, goed. Heracles, de meest saai club van Nederland. Nee, was al dus Ferry de Bond, hè? Ik wilde niet op mij 100%. Die wilde niet bij elkaar krijgen, hoor. We gaan even iemand bellen. Weer, jongens. Gaan we iemand bellen? Dat hebben we al gedaan, hoor, net. Nee, maar dat is vorige week jullie niet gelukt, geloof ik. Oh, ja. Ons ik medium. Weet al wie. Medium Petra. Juist. Die gaan we nu bellen. Die moet met de billetjes bloot, hè? Ik wil het zeggen. Slechte slecht medium. Wat had zij ook weer? Zij had Emme en de Graafschap voorspeld, hè? Ja, okay, als promovendi. Ja. NAC als... Ja. NAC als ook mensen heeft geen verstand van voetbal. En Dallinga, die bleef doelpunten te maken. En Van Gassel bleef goed keeper. Dus, ja, nou. Dallinga zat ze wel in de buurt, hoor. Die en Van Gassel heeft zijn blundertjes gemaakt. Die heeft zeker een mindere periode gehad. Zeker verleden week. Voor zeker wel 2 minuten. Dat was in mindere periode van Gassel. Ze heeft nooit gezegd hoe lang. Nee, daarom. Nee. Daarom. We gaan er gewoon even bellen. We gaan even bellen. Ja. Want dan gaan Medium we eens even horen. Petra. Ik ga ervan uit dat ze meteen opneemt. Want Lars, ik heb nog geen bier op. Ze weet ben ik met dat vrouwen niet zo sterk. Dus kun jij even het woord voeren? Je hoort dat ik zie ook een beetje gaan zweten. Ja, ja, ze is klaar. Zenuwachtig, hè? Dit wordt spannend. Ja. Hallo, met Petra. Hey Petra, met Lars, Joop en Ferry. Maar je wist natuurlijk al dat we zouden bellen. Hallo jongens. Hallo Petra. Hey Pete, hoe is het? Ja, goed en met jullie? Ja, perfect. Ja, maar we komen wel even een verhaal halen. Want er is niet alles uitgekomen van wat je zei. Nee. Nee, dat gevoel had ik al dat jullie daar gingen doen. Ja, ja, ja. Dat zag je natuurlijk al aankomen. Dat dacht ik al. Ja, dat had ik zien aankomen. Kijk. Weet je wat het is, jongens? Ik baseer mijn voorspellingen ook op gevoel. En dat gevoel is er soms wel en soms niet. En dat wordt ook beïnvloed, hè? Ja. Mm-hmm. Door de stand van de maan en zon natuurlijk, hè? De stand van de maan en de zon, maar ook wel hoeveel moeite jullie erin steken. Kijk, ik heb geen geld teruggarantie. Dus bij mij is het gewoon 1 keer en je moet je vol inzetten. En anders niet, hè? Ja, maar Petra, dit vind ik niet leuk, hè? Want wij hebben ons vol ingezet. We zijn zelfs op onze knieën gegaan met onze handen omhoog. Ferry, op 2,5 uur later stond hij pas weer op. Ik wil net zeggen, ik heb nog steeds last van mijn rug ervan. Dus Nou, om het goed te maken, ik verwacht van jullie vandaag in ieder geval dezelfde energie. Ja. En dezelfde inzet en dan gaan we er gewoon wat moois van maken, hè, jongens. Maar Peter, kunnen we nog even, want de Graafschap is niet gepromoveerd. Wat is daar de, welke stand van welke zon was daar verkeerd aan? Nou kijk, ik denk dat dat ook een klein beetje met de bonusschotel van die avond te maken had. Maar goed, het kan ook, weet je, een volle maan is eigenlijk de beste stand. Een volle maan, dus ook een rondje, dat is ook een bal. En dat is gewoon eigenlijk het beste wat je kan hebben. Nou was het gisteren volle maan. Ik ben hier heel positief over vandaag. Kijk. Okay. Wij ook. Want wat is de reden dat NAC niet gepromoveerd is? Is dat ook de maan of gewoon een kutselectie? Nou, dat kan ik je vertellen. Die is bij mij al binnengekomen. En dat is gewoon eigenlijk een... Ja, ik wil het eigenlijk niet zeggen. Ik wil niet schelden op de radio of wat is het, maar het is wel een kutselectie. Ja, Ferry, eens? Ja. Dat heeft ze goed gezien. Ja. Hey, ook Dallinga, die bleef gewoon doelpunten maken. Van Gassel bleef goed keepen. Nou, dit vind ik wel discutabel, hoor. Ja, hier moet ik Medium Petra wel enigszins... Ja, je moet nou, die een beetje toegeven. Die kan je krijgen dan. Je krijgt geen mok, maar dat was wel een goede voorspelling. Maar Peet, laten we even tot de kern komen. ADO tegen Eindhoven, wie gaat er door? Ik kan heel eerlijk met je zijn. Ik heb iets van jullie nodig. En net als de vorige keer heb ik gewoon een klein beetje energie nodig van jullie. Ja, jongens, zitten jullie er een beetje in, al of niet? Wat moeten we doen? Ja, maar wat moeten we doen dan, Peet? We hebben het over ADO Den Haag. Dat is natuurlijk een stad achter de duinen. Dus ik wil dat jullie met jullie vuist een duin gaan maken voor mij. Kan dat? Ja, tuurlijk. Ik ben al bezig. Nee, dit is een beetje een duin, toch? Doe er een goede duin van, doe even mee. Waar jij gewoon als duin ziet. En dan doe ik dat ook. En dan ga ik Medium Petra, we hebben een probleem. Ferry, doe niet mee.
Waarom doe je niet mee, Fer? Nee, ik wil niet dat er iets van succes voor aardig. Ja, joh, kom op, man. Nee. Doe even gezellig mee, joh, Fer. Wat moet ik doen? Je moet wel even meedoen, Fer. Dit is belangrijk. Nee, een duim. Oh, een duim. Ik dacht de stad achter de duinen. We moeten een duin nadoen met onze handen. Maar waarom zit je dan met je duimen? Nee, ik deed duin zo. Dit is wel een beetje duinachtig. Dit is duinachtig. Is dat duin? Het lijkt meer een Duitse club die met voetbal een kuil. Dit is toch een duin? Goed, dat tezijde. Dit is een duin. Oké, Peet, we hebben een duintje allemaal. Nee, een duin. Oké, voor die duin. Die duin moet echt overduidelijk een duin zijn. Ja, dit is een... Overduidelijk een duin. Dit is een duin. Nou, kijk. En omdat wij zo aan het focussen zijn op die duin, moet ik ook zeggen, ik voel dat ADO Den Haag wel gaat winnen. Ja, ADO, dat is mijn club en Copa Den Haag. Met zijn groen-gele kleuren. Nou, gelukkig. Krijgt elke club een pak slag. Ik probeer die energie even te geven. Maar gelukkig Peter aan lekker track record. En Excelsior tegen Heracles. Daar gaan we even. Daar heb ik wel wat van jullie nodig. Oh. Daar heb ik iets belangrijks van jullie nodig. Want jullie mogen even gaan staan. Mogen we even gaan staan? Jullie mogen even gaan staan en jullie mogen elkaars handen vastpakken. En dan wil ik eigenlijk dat jullie... Een kleine ronde lopen. Een bal? En dan gaan we even kijken of die energie bij mij uitkomt. Een bal. Je moet even visualiseren. Je loopt een rondje omdat we het over de bal hebben. Hoe kijk uit! Geen voetbal zonder bal. Nee, je hebt gelijk, Peet. Ja, het gaat vanzelf. Het wordt wat moeilijkere opdrachten nog. Nee, dit is goed. Ik voel jullie energie. Ah, ik voel het erop. Heel goed, heel goed. Ik ga even mijn ogen. Ja, is genoeg. Goed zo. Dit is heel goed. Mooi. Ik zie een stoplicht. Kan dat kloppen? Ik zie een stoplicht. Een stoplicht? Kan dat kloppen? Ja, ik denk het wel. Ik denk dat je het doet misschien op een sketch van meneer Herman Vinkers. Over Almelo. Oh. Stoplicht, dat springt op rood. Ja. En dan klinkt op groen. En er is altijd wat te doen. Ja. Ja. In Almelo. In Almelo, ja. Hè. Ja. Dat is eigenlijk wat ik hier binnenkrijg. Kijk, het heeft niet heel veel met voetbal te maken, maar dat is nu wat ik eigenlijk voel. En dat hebben jullie net opgewekt. Heracles gaat door, jongens. Moeten we nog één rondje doen? ADO en Heracles. Jij bent groen. Nee, dat gaan we niet meer doen. ADO en Heracles. Dus ADO en Heracles. En wie gaan we u later nog een keer bellen voor de finale of gaan we dat nu al bespreken, Mart? Zeg maar. Peter, wil je al een voorspelling doen of zeg je van dat doen we bij de finale pas? Nou, ik zou zeggen, om het spannender te maken, kun je mij altijd laten. Ja, maar ze is wel duur, hè? Hebben wij dat budget? Hebben wij wel budget voor haar? Ja, we hebben alles. We krijgen zoveel. Ja. Peter, dan gaan we je met de finale nog een keer bellen. Ja, maar voor nu zeg jij. Leuk, jongens. Dat vind ik leuk. En je moet het manifesteren. Ja. Jullie hebben nu echt alles in de strijd gegooid en je moet het manifesteren. Zeker. En dan gebeurt het ook. Hey, ja. Petra, dan heb ik nog één vraag. Hè? Want je had het net een beetje over manifesteren en gevoel, stand van de zon en de maan. Moeten wij zonnebrand smeren, ja of nee? Nou, ik ben, als ik heel eerlijk ben ik daar wel voor. Dat is wel het meest veilige wat je kan doen. Ja. Ik weet niet of jullie toevallig een klein beetje rode haren hebben of een gevoelige huid. Mart heeft dat. Ik heb een hele gevoelige huid, dat klopt, ja. Joop is altijd zo rood als een boei. Ja. In dat geval zou ik... goed smeren. Probeer elkaar ook echt in de nek te smeren, ja. Op de rug te smeren. Wees niet bang om elkaar aan te raken, zou ik zeggen. Oké, nee, dat zijn we zeker niet. Joop, zijn nek hangt altijd in de schaduw. Dat hoeft niet gesmeerd te worden. Hey, Peet, dankjewel. Dus ADO en Heracles, hè? Ah, top. Ja, daar gaan we nu op hopen. En ik voel dat goed zit. Ik zie van alles, ik voel dat goed zit. Lekker, Peet. Nou, dankjewel voor dit topnieuws. Ja, Peet, bedankt voor dit consult. En dan bellen we je met de finale weer, ja? Ah, jongens, graag gedaan. En ik doe het ook nog een keertje in real life, hoor. Als jullie echt die aanraking willen voelen, hè? Ja, maar dan zetten we de camera's uit. Dan, ja. Gaan we regelen. Bedankt, Peet. Peet, bedankt. Hey, fijne avond, jongen. Hetzelfde. Doei. Lekker man. Medium Petra. Klopt helemaal niks van. Godverdomme. Jij bent het weten, jongen. Ja, maar dat komt ook door die trui van. Ik heb hier voorman. Ook een dresscode gemist. Als jullie even kijken naar die prachtige korte broeken van hier. En ik ben de enige die gewoon in lang. Normalita. Maar wat dacht jij, het koelt af Maar normalita heb jij een lange broek aan met de partij gaten. Niet normaal. En nu is het 25 graden plus. En jij komt gewoon met een ik blijf broek zonder gaten aan. Ben je met Niemeyer gaan golven of zo? Ja. Wat,
apart. Ja, uppa, lekker slokje van zijn Monster erbij. Lekkere Lars, nu ben je er weer. Nu zijn we er weer. Nu ben je daar. Mensen, we zijn weer bij de voorspelling. Ik ben heel zit eerlijk... Zit er al een half uur of niet? Ik ben heel eerlijk vorige week vergeten mijn voorspellingen in te sturen. Niet maar normaal. Dat heeft eigenlijk zeer weinig uitgemaakt. Want zowel Ferry de Bond als Jopie Buit hebben het schamele nul punten gehad. Ja, maar wij hebben ook niet helemaal serieus. Nee, toch? Klopt. Het was vele weken een beetje een soort met van, weet je, Randy Wolters was er niet. Dus het werd een beetje rommelig natuurlijk. En dan zit je dat ook niet lekker in bij die voorspellingen. Dat merk je dan gewoon. Dus nu eventjes, maar eerst eventjes het volgende. Oh. We hebben namelijk drie mensen die kans maken op de mok van vorige week. Want we moeten een van de beste clichés kiezen. Oh ja. Ja. We beginnen met de eerste. Ik ga geen namen erbij noemen. Want dan... Zijn we beïnvloed? Quote open. Gewoon lekker Haagse bluff op een voetbalveld. De emotie kwam eruit. Het is niet slim, het is niet handig, niet chic, maar wel menselijk. Quote haakjes uit van Joop Buit. Is dat een clichétje? Het is ook wel raar om over je eigen cliché te oordelen. Ben ik een van de winnaars? Ja, ze quoten jou. Dat wist ik niet. Nou, ze quoten mij. Nou, dat is wel een cliché. Oké. Okay. Zo goed cliché. De tweede. Het was een uitzending met twee gezichten. En ik zal mijn bronnen niet verklappen. Ja, die heeft Joop vandaag gebruikt, hè? Ja, absoluut. En de laatste. Je mist Ed Jong Wellens om het vuurtje op te stoken, maar gelukkig is de strijd nog niet een einde, want die gaat over twee uitzendingen. Zo. Een leuke. Dat is een leuke. Wil je die laatste doen? Ja, ik ben gaan voor die laatste. Dat is namelijk de enige tweet die ik in tijden heb gezien waarbij bij een uitzending waar ik er niet bij ben, enigszins gevraagd wordt om mij. Nee, maar we missen je altijd, Lars. Zeker maar klopt het week. Dat jij de afgelopen uitzending geboycott hebt? Nee, ik heb hem wel geprobeerd te luisteren. Maar als ik er zelf niet in zit, vind ik het toch een stuk minder leuk. Ja, is wel eerlijk. Ja, het was rommelig, maar toch wel weer de complimenten gehad. We hebben de complimenten weer gehad. Ja, uiteraard. Uiteraard. Iedere week trouwens. Maar we gaan nog even de voorspellingen er even bijpakken van de vorige keer. Dus Eindhoven de Graafschap werd dus 3-1. Iedereen fout. Welke wedstrijden worden beslist door penalties of verlenging? Allemaal fout. Welke clubs? Die clichés nog uitkiezen? Welke we... En we hebben die laatste gekozen, toch? Oh, die hadden we al gekozen. Nee, maar wacht even. Ik had toch gezegd 0? Of was er wel verlenging? Oh, bij Excelsior, verlenging. Ja. Die moet echt een DM sturen. Ja, Wesley Lightyear stuur een DM. Dat is een rode supporter. Dat zal hij met pijn in zijn hart doen dan. Ja. Ik weet niet ook of wij internationaal verzenden, maar dat terzijde. Vraag 3. Welke club promoveert naast PEC uit de Eredivisie na een rol in onze podcast? Dat had iedereen fout. Ja. Want het werd Willem II. Ja. Ja, dat had ik natuurlijk wel gehoopt. Hè, ja. Maar ja, ik ga dat niet oproepen. En wie maakt mis de eerste pingel deze terugronde? Allemaal fout. Ja. Dat was dus Thijs Dallinga. Ja. Die miste hem, ja. Tussenstand 19-18-22 voor Ferry. Dus, goed bezig, ver. Wesley Lightyear, stuur jij een DM voor die mok. Dat zeg ik goed dan, hè? Ja, die is van die weken voor. Van die weken voor. Oh ja, en nu hebben we dus Matthijs. Jij had B en C goed en bij D Dallinga, maar hij had raak en hij miste. Ja. Bart Bakkers had B en C goed en Dallinga bij D, maar zonder mis of raak. Ja, dat is een zelfverzonnen naam, denk ik. Oké. Okay. En Vincent Joosten, is dat Ed Laaglawaai? Volgens mij is dat Vincent Joost. Oh. Had BNC ook goed en Dallinga in de strafschoppenserie. Dus iedereen had eigenlijk 2,5 goed. Dus Matthijs, Bart en Vincent reageer onder de aankondigingstweet. Dus dat is die van... Morgen? Morgen. Morgen rond een uurtje of drie. Zodra je deze podcast luistert, moet je meteen... Gelijk knallen. Die mokjes, die klinkt lekker. Zijn het speciaal, speciale mokken? Ja, dat zijn speciale mokken. Speciale mokken. Ik heb ze al gezien. Ik ook. Prachtige mokken. Deze moet je willen. Ja. Deze mok moet je ook willen. Maar luister, Matthijs, Bart en Vincent, reageer op die aankondigingstweet. Dus niet de voorspeltweet, maar de aankondigingstweet van morgen. Voor mij wordt het al lastig, hè? Ja, dus jongens, goed luisteren nu. Met een foto van je favoriete keukenkampioendivisie strafschoppenspecialist ooit. Nou, ooit. En dus dat mag ook van jaren geleden. Jaren terug. Ja, dat is ooit. Oh, oké. Okay. Strafschoppen specialist. Juist. Maar de KKD is nog niet zo lang. Nee, maar mag het ook wel vanaf de, maar, ja, dat maakt mij niet uit. De Jupiler League of de Gouden Gisten. De Gouden Gistenvisie was ook vroeger, hè? Ja. Met Hans van Breuken die dan dat stond te analyseren, toch? En vroeger. Edward van Kuilegom. Ja, klopt. Gouden duo. Edward van Kuilegom. Kuilenborg. Klopt, ja. Dat was ook top TV. Je bent hier volgens mij bij Feyenoord TV. Edward. Hij zit heel de tijd op te lezen. Scherm op een scherm. Gewoon even kijken. Edward van Kuilenborg. De nieuwe voorspellingen. Kom eens aan, dames en heren.
abonneren, reageer erop met een antwoord of een quote tweet op de voorspeltweet die waarschijnlijk morgen, dus vandaag op het moment van luisteren, rond 4 of 5 uur online komt. Om 1 uur hoor ik net. Een drukke dag, Martin. Jij moet echt vroeg, hij moet vroeg op. Hè? De voorspellingen tweet komt bijna tegelijk met de aankondigingstweet. Ja. Wat wordt Excelsior tegen Heracles? Dat wordt 1-2. 1-2? Ja. Ja, 2-0 Excelsior. Niemeijertje, ja. Niemeijer en Azarkan. Oké. Okay. Ik zeg 3-2. Ja, nou. Wordt een leuk potje. Ja, dat denk ik. Wordt een leuk potje. Hoe lang speelt Thomas Verheij tegen FC Eindhoven en wat wordt zijn grootste prestatie? Ik denk 60 minuten. En zijn grootste prestatie is natuurlijk weer een lekkere kopbal. Zo bam! Lekker in het kruis. Ja. Top. Verder de band. Ik denk dat hij na 30 minuutjes geblesseerd Nee man, de Haagse pitboe. Ja, ik hoop het ook niet. Ik hoop het ook niet. In je rug jongens, dat maakt ons niet uit. Maar ik denk het wel, want hij wordt toch iets te vroeg gebracht. ADO, dat is mijn club. En zijn grootste prestatie is een elleboogje bij iemand in zijn gezicht. Ach, krijg je dit weer. Ik denk dat hij 18 minuten gaat voetballen. Kijk, ja. En zijn grootste prestatie, het strikken van zijn veters. Ach. Heb je zo weinig vertrouwen in Thomas? Jawel, jawel. Je hebt nou een aardig grote bek, maar ik denk niet dat je dat zegt als hij voor je staat. Denk je dat ik hem kan hebben? Nee. Nee, Thomas is echt wel sterk hoor. En wij samen? Oh, nee, ja, helemaal niet ver. Nee, Thomas slaat jou echt helemaal in elkaar. Nou, dat denk ik niet. Ja, dat denk ik wel. Ja, we gaan zien. Kijk, jij bent log, hè? Ja, maar jij bent log, hè? Ja, maar als ik je eenmaal vast heb, dan kom je niet meer los. Kijk, maar jij bent niet wendbaar. Weet je, hij is sterk, hij is wendbaar. Hij pakt jou echt. Ja. Maar dat is hij. Hoeveel supporters neemt Eindhoven en Heracles mee naar de uitwedstrijd? Ja, weet ik veel, wezen ze altijd maar. Hoeveel uitsupporters nemen hun beide mee? Poeh, 2000. Ik ken niet eens zeker. Ik heb totaal geen idee. Ik kan er wel even iets over berekenen. Zeg maar wat, joh. Hoe groot is het uitvak bij ADO? Bij ADO kunnen er wel wat in. 600, denk ik. Ja, weet ik. Oké, maar stadion. Ik weet niet hoeveel uitsupporters erin kunnen. 600, denk ik, zoiets. En bij Excelsior 4, ik denk 1020. Okay. Mag ik mijn antwoord nog veranderen of staat het vast? Dat mag. Ja? Dan denk ik 1010, denk ik dan. Dan ga ik voor 950. Oké, okay, ja, dat mag. Dank je. Maar we zeggen maar wat, joh. Ja, wel, ja. Welke keeper incasseert de minste goals deze heenronde? Ik weet het dus al. Dan heb je, dat is dus, we hebben Bertrams. We hebben Wendgens. Van Gassel. Van Gassel, Stijntje. En wie is de keeper van Heracles? Bukker. Ja. Koen. Dat wist ik. Koen Bukkertje. Brukker, toch? Brukker. Of Bukker. Nee, Bukker. Zie je? Jij lult ook maar wat. Ja, Bukker, zegt hij dan. Oh, Brukker is het toch? Jij weet het ook niet, hè? Maar, jij bent dus ook heel goed Bukler in het doen alsof je het weet. Ja, dat klopt. Maar is dat niet met Piekenhagen? Ik lig eruit bij Heracles altijd. Geen Fokker Veld meer, geen Piekenhagen. Ik moet ook meer Eredivisie kijken. Nee, dit is, ik denk natuurlijk wel Nigel Bertrams. Ja. Dat is een van mijn grootste fans op Twitter. Is dat echt zo? Ja. Hij is die likes zeer alles. Actief. Serieus? Ja, maar dat is niet normaal. Hey, maar die Bertrams, hè? Weet je op jij een beetje lijkt? Ook een beetje dat Brabants. Ik weet niet wat hij allemaal heeft gedaan, die vriend van jou. Hij lijkt een beetje op Sidney van Hooijdonk. Moet je maar eens even kijken. Het zijn allemaal goede gasten. Dus dat zijn goede gasten. Hij lijkt serieus. Sidney van Hooijdonk? Heeft Pierre van Hooijdonk vroeger een beetje huis gehouden daar in het Brabant? Ongetwijfeld. Ja, we kunnen het hem niet vragen donderdag. Nee, want hij komt niet. Pierre van Hooijdonk zou misschien komen hier in de show. Hij moet bij Sidney gaan kijken. Logisch. Ouders laat het kwijt. Ja, echt hè. Maar oké. Maar dus Wendgens. Ja, Nigel Bertrams. Nee, ik ben echt helemaal ADO. Ik ben helemaal ADO. Ik heb ook zin in morgen, jongen. Echt niet normaal. Ja? Ik heb volle bak in het Cars jeans. ADO, dat is mijn club. Shirt aan of shirt uit? Hey, compada. Hey, shirtje aan altijd. Altijd? Ja? Ook van het weekend. Heb jij niet? Jij hebt een ADO-shirtje aan. Ja, dus ik met de even die blote basten. Staat je eruit? Nee, maar toen was het tijdens de tweede helft. Toen zat ik even op vakje L. Dus ik stond daar niet eens bij op dat moment. Nee, maar ik heb gewoon lekker mijn shirtje aan. Hoor. Ik had er niet in mijn blote bast staan. Ik ben een man van 36. Een beetje normaal gedrag. Maar wil je jouw tattoo niet van de wereld? Nee, maar jij hebt het wel laten zien, hè? Heb je dat gezien, dat filmpje van hem buiten het stadion? Dan zegt hij een beetje normaal gedrag. Ja, dat is te dansen. Op Happy Hardcore. Ja, maar je mag toch wel een beetje dansen in het leven, of niet, Lars? Ja, wel. Gelukkig. Ja, maar ik vind Happy Hardcore, dan moet je of vol overgave doen, juist, of niet. Ja, ik deed een beetje half. Ja, half tam. Ja, ik deed half.
Ja, ik ben geen echte gabba, maar ik deed wel mijn best. Ja, nee, dat is waar. Mensen, nou, ik denk dat we er zijn. Doe dus mee aan die voorspellingen. Reageer of quote-tweet de tweet van vanmiddag 1 uur. Ja, niet de aankondigingstweet. Niet de aankondigingstweet. Nee, daar moeten Matthijs, de quote, Bart de of quote, Vincent op reageren voor die mok. Dus doe met je een foto van je favoriete Keukenkampioen-divisie strafschoppen-specialist ooit. ADO, dat is mijn club. En kompadaag met zijn groen-gele kleuren. Krijg je elke club een pak slaag. Lekker man. Zijn we klaar? We zijn klaar. Moeten we nog even één boodschap doen? Dat weet ik het niet. Maar dan moet je aan de oude Joop vragen of dat de wc nog open is. Die wc is open. Ik heb het gezien vorige week op het diner met prachtige woorden van Nicolai. Oh. Ik heb het gezien natuurlijk de spandoeken. Ralf vanaf hier. Veel sterkte. Ja, zeker. Heel veel sterkte. Mensen, nou, ik heb het al gezegd. Reageer op die tweets. En dan zien we jullie misschien wel eerder dan gedacht. Ja, mooie weet. Fouten. Alles op de vrijdag. Mooie fouten. Grote acties. Verheid en muren die weer scoren. In hun eigen stad geboren. Ook Zijn en Elmo Liefding zijn erbij. En de plek. In mij. In de keuken, kampioenenvisie. Wie wil dat nou niet zien dan? Het is toch geniaal man. In de keuken, kampioenenvisie. Gaat zeker iets gebeuren. Met Kaak en Nieuwsie Fleuren. Oh, wie wil dat niet zien? Het is vermaak voor tien en de schaar. Ik kan het meestal niet goed zien. Ja, mensen, we gaan helemaal los vandaag. Oké, dan nodig ik de dood, jongen. We gaan knallen. In de keuken, kampioenenvisie. Wie wil dat nou niet zien dan? Het is toch geniaal, man. In de keuken, kampioenenvisie. Gaat zeker iets gebeuren. Met Kaak en Nieuwsie Fleuren. Dan gaan we nog een keertje. Het Dallinga hou je echt niet tegen. Weer een prachtkel van Joey's legers. Casius die maar op blijft stomen. En mag over promotie dromen. Hetzelfde geldt voor de Graafschap en Emmen. Die zijn haast niet meer af te remmen. ADO Den Haag. ADO Den Haag. ADO Den Haag. ADO Den Haag. NAC begint al aan te draaien. Onder leiding van Tommy Haaien. Bouchoirie en Guusje Joppen. Roda lastig om af te stoppen. Telstra zorgt nog voor pracht te halen. Helmond die de play-offs wil halen. ADO Den Haag. ADO Den Haag. ADO Den Haag. ADO Den Haag. Keukenkampioenenvisie. Wie wil dat nou niet zien dan? Het is toch geniaal man. In de keukenkampioenenvisie. Gaat zeker iets gebeuren. Met Kaak en Nieuwsie Fleuren. Ja mensen, leven de keukenkampioendivisie. En leven podcast. Eerste de beste. Kees Kortman bedankt. Ilke van Santen bedankt. Nelderik bedankt. En vrijdag zitten we er klaar voor mensen. Voor het schakelprogrammaatje. Leven de keukenkampioendivisie.